All right, there are 3 results of church rules. 3 resultaten van kerkelijke of gemeenteregels. Seeking righteousness through them. Daardoor gerechtigheid te zoeken. First of all, they promote self-righteousness and pride. Ten eerste, zij produceren zelfrechtvaardiging en hoogmoed. And they produce people like the Pharisee who went into the temple. En ze produceren mensen zoals de Farizeeën die naar de tempel ging. To pray together with the tax collector. Om samen met de tollenaar te gaan bidden. And he said, God, I thank you, I'm not like this man. En hij zegt, God, ik dank u dat ik niet ben als die man. I keep my little set of rules. Ik hou mijn eigen set regels. I give tithes of all I possess. Ik geef tiende van alles wat ik I bezit. fast twice in the week. 2 keer in de week vast ik. And the tax collector said, God, be merciful to me, a sinner. En de tollenaar zei, God, wees mij zondaar genadig. And Jesus said, the tax collector went out justified, the Pharisee didn't. En de Heer Jezus zei, de tollenaar ging naar huis gerechtvaardigd, maar de Farizeeën niet. So keeping your set of rules promotes pride. Dus een stel regels te houden produceert hoogmoed. And self-righteousness. En zelfrechtvaardiging. Secondly, keeping a set of rules will distract you from the main issues of the Christian life. En ten tweede, door alleen maar regels te houden, dan weerhouden zij u van de echte belangrijke dingen van het evangelie. In Matthew 23 and verse 23, In Matthäus 23 en vers 23, Jesus said to the Pharisees, dan zei Jezus tot de Farizeeërs, Woe to you, scribes and Pharisees, for you pay tithe of mint and anise and cumin, and have neglected the weightier matters of the law, justice and mercy and faith. These you ought to have done without leaving the others undone. Matthäus 23 vers 23, wee u schriftgeleerden en farizeeën, gij huichelaars, want gij geeft tienden van de munt, de dille en de komijn, en gij hebt het gewichtigste van de wet verwaarloosd, het oordeel en de barmhartigheid en de trouw. Dit moest men doen en het andere niet nalaten. So those Pharisees were so busy with their little set of rules. Die Farizeeërs waren zo druk bezig met hun eigen set regels. There was nothing wrong with the rules. En er was niks fout met die regels. But they distracted them from the things that really mattered. Maar ze namen de aandacht weg van de dingen die echt belangrijk waren. Judgment, mercy and faith. Oordeel, barmhartigheid en trouw. And Jesus said, you ought to have focused on judgment, mercy and faith. En de Heer Jezus zegt daarop, op oordeel, barmhartigheid en trouw had je je aandacht moeten vestigen. Without leaving the other rules undone. Maar de andere regels moest je ook houden. We have seen so many examples of this in the history of the church. In de geschiedenis van de kerk hebben we daar zoveel voorbeelden van gezien. What about apartheid? Wat denk je van de apartheid? Is that an example of that? Is dat daarvan geen voorbeeld? See the harm it has done. Ziet u de pijn die aangericht heeft? The disrepute it's brought on the Christian faith. De schande die het gebracht heeft op het christelijke geloof. The good people it's turned away from the church. De goede mensen die de kerk de rug hebben toegekeerd. What is it? Wat is het? Legalism. Wetticisme. It's a set of man-made rules. Regels door mensen gemaakt. And we cannot estimate the damage that has been done through the centuries by that. En door de eeuwen heen kunnen we niet eens vaststellen hoeveel schade dat aangericht heeft. It is totally contrary to the principles of the gospel. Het is helemaal in tegenstrijdigheid met de principes van het evangelie. Now, if the government says you must do certain things and not do certain other things, Als de regering zegt bepaalde dingen moet je doen en andere dingen moet je niet doen. within the limits of my conscience, I will obey them. En binnen de perken van mijn geweten zal ik die gehoorzamen. But I will never think that they determine my righteousness. Maar die zullen nooit mijn rechtvaardiging bepalen. And then the third result of religious laws, En dan het derde resultaat van religieuze wetten. I think the most serious of all, En de meest serieuze van allen. is they separate us from other Christians who keep different rules. Zij scheiden ons van andere christenen die andere regels hebben. You see, if I'm made righteous by keeping my set of rules, Als ik gerechtvaardigd word door mijn regels te houden, then people who don't keep my set of rules are not righteous. dan de mensen die mijn regels niet houden, zijn niet rechtvaardig. And if they're not righteous, I shouldn't have fellowship En with als them. zij niet rechtvaardig zijn, dan kan ik geen gemeenschap met hen hebben. And so it splits the church. En het heeft de kerk verdeeld. It brings a wedge between believers. Het brengt een scheuring tussen gelovigen.
I think this is probably historically true. Ik denk dat dit in de geschiedenis waar is. The most legalistic denominations have had the most splits in their history. De meest wettische denominaties hebben de meeste afscheidingen en splitsingen gehad. Why? Waarom? Because they're basing their righteousness on keeping a set of rules. Want zij baseren hun rechtvaardigheid op het houden van een stel And regels. so they don't want a fellowship with people who keep a different set of rules. Dus willen ze geen gemeenschap hebben met mensen die andere regels houden.